Hield je ook even bij stickerverwijderaars van de gemeente Ljouwert die alle stickers verwijderen van stickerplakkers, bigelieks van stickerplakkers zoals Bart. Nou, die willen dus even verwijderen in de zoveel hier terug gemeenteman en ik ben Joet Meijzen, mij. En dan maak je net uit welke sticker, zeg je nou eraan? Ja, natuurlijk, allemaal. En waar ren je nog in dan? De hele nieuw staat af. De hele nieuw staat af. Ja. Oké, nou dan denk ik een stukje mee. Ja, je hebt een auto. Wat is de persoonlijke favoriet in de auto? Ik denk die van Kiek hem gaan, het is Joopie de banaan. Ja, Kiek hem gaan, het is Joopie de banaan? Zeker, ja, zeker. Wat gaan we weer voor sticker? Welcome to the village. Welcome to the village. Deze goodbye to the village. Summer Tour 2014, Noord-Nederlands Jeugdorkest. Jeugdorkest. Ik denk wel eens een keertje een sticker showen en dat je dan denkt van nou, je kan wel eens even heen, deze reclame. Je denkt van welcome to the village, nou dan mogen we ook wel even heen. Nee. Maar eerst een vrijkaartjes komen. Oh. Ja? Ja. Er is vrijkaartjes komen. Nou ja, maar wie dat ze nog showen dat ze denken van nou dan maakt die man maar een vrijkaartje. Ja. Oh, dit is een cadeautje. Ja, dan maak je even open dan. Spannend. Lekker. Ja. Holy shit. Daar is een ding voor ze. Ja. Je nog een gouden ketting, joh. Dan mag je. Stop het in de mond. Nou, een ketting. Nee, dit is wel iets. Ja, het is zo zijn, man. Kijk, slangen. Dan mag je. Nou, ik was voor thuis, voor de vrouw. Ik heb genoeg andere banen die anders zijn en niet leuk zijn. Dit is wel met honger, stap ik niet bed uit. Ja, nou, dat is belangrijk toch? Ja, Je kan thuis zitten met stress. ik zou niet weten wat stress is. Ja, dat is had ze nog vacatures of niet? Nee. Oh, nee? Nee. Wil je meest met hoorn aan? Nee. Oh. Nou, nee, ik maak je maar aanbogen hier. Ik zeg ze het beste. Is goed. Ja, nou, dank u wel. Ja, oké. Hondje. Vond je het nou een leuk filmpje en was meer van zulke filmpjes zien op de Geliekse stad Ljouwert of andere dingen in de provincie? Abonneer die dan op mijn kanaal, dat ken je hieronder, of die link die hieronder staat. Vond je het een leuk filmpje, like hem dan even en dan weet ik als je het leuk vindt en dan ken ik vooral terug in je mij. Ik ben van doel om het nou 2 keer in de week een vlog te maken. Dat komt omdat ik het best wel druk heb. En want door heb je Omroep Friesland, dus misschien ook ik wat backstage material van Omroep Friesland plaats waar ze dat zeggen. Dus tot de volgende keer. Tabé. Nou, die kan ook wel laten zijn gat leggen nu zien. Ja, dat gaat dan ook niet zo snel, hè, dan met de vegen. Ik loop verder, jongen. Ja, nee, best hoor. U moet maar even eten. Ja. Eet smakelijk. Ja, dankjewel, jongen. Ja.